zet Litouwer zet het spel op. Gaat 1 tegen 1 tegen. En Sander, ja, dat wel eens heel vervelend worden. Kabarovsek voor 3. En die gaat er ook in, aanval. Dan komt het ook in beeld te staan. Ik kan paas niet goed verdedigd door Leiden. Die bal dat precies wordt ingepland. Zijn wel wat wensen al voor hier. Hollanders, flotertje is goed. Voor juist anders moest zijn op basis van de herhalingen. Hier is het de Jones. Ja, drie punten over Nietrand. In ieder geval Leeuwarden, toen Trepitschka en nu Donar. Maar Donar is alles behalve roestig. We kunnen schieten, soms dan wil je wel eens een paas te veel geven. Ah, goede stop daar van Jones in het hoekje. En Werpers. Oh, mooi fake. Oh, gigantisch blok daar van wie anders. Maar het is goaltending. Fantastische actie van Theo John, dat soort spelers. Daarvoor kom je naar de Martini Plaza. Mooie runner is goed. Ik hoorde dat dit ook op de NOS in de pregame nog even werd genummerd. Dat er ook een lopen. Goede paas. En helemaal open is het daar nummer 32. De captain Zuidema. Die weinig scoort, puntje of 3. Maar wel ja, ook een van de emotionele motoren is van Donar. Hier Verven is een beetje run and gun wedstrijd geworden. Ja, Donar is in ieder geval klaar om te spelen. Ondanks dat ze een tijdje een goede paas. Meestal zo, hoewel nu de bouwkracht en de Verven een goede effect. En Sloveen, ja, dat, dan wil het ook wel hard lopen natuurlijk. Lekker paasje, right on the wheelhouse. Heeft soms momenten dat je al ziet dat het wel een goede speler gaat worden. Ja, van Elsen voor 3, lekker bij Leiden. Theo John, een beetje een passing center is, die denkt ik ga het zelf doen. Mooi gedaan, uitstekend. Ja, dat was hun laatste officiële wedstrijd inderdaad in de Calver Dome. Hier goede spin moves and one fout. Ja, ik neem op de aanval van de helft. Niks gaat proberen. Ja, moeilijke ballen, knap gedaan. Hier is het toch geen schot. Oh, dat is wel de bread and butter en dan alsnog ingetipt. Ik weet niet waarom die moet wat meer inside speelt. Hier wel. Ik bedoel maar, bijna een dunkje. Een beetje te lage paas, nooit zo fijn voor een big man. Weer een lage bal, daar zit er een blokshot tussen. Goed gedaan, schaft ernaar. Mietja, dit mag niet gebeuren. Hè? Ja. Een paar succesvolle spelers gehad. Ja, zomaar de langs. Kan nu Ed Wil langs de schaftenaar en dan is er geen tweede lijn om nog Theo John het moeilijk te maken. Niemand wil op die poster. Nee, de vraag is dan nog, waar verschiet je hem dan? Ga je naar de basket of niet? Ja, veel te makkelijk. En eens kijken of Leiden dat nu wel kan oplossen voor de rust. Dit begint natuurlijk al niet goed met de turnover van Tatian Jones. En een mooie Eurostab, mooi gefit. Zal lastig worden. Kijken of hij voor de paas kiest. Ik ben bang voor dat blok. Ja, moeizame bal, maar die valt wel. Meer ruimte. En als je alleen maar op een schot leunt. Ja, you live and die by the jump shot. Hier weer mix. Finish. Naar 9 punten. Als de scouting bij is, misschien zelfs al 11. Dat was iets. Maar een gevoel. Ja, ja, de scouting staat stil. Ja, we kunnen hier een Kroos goed diep die bal gekregen. Dan moet je hem afmaken. Doet hij het goed? Een riskante paas komt wel aan bij Baboes. Als die 3 punten dan ook nog valt, die is iets te hard. Maar weer een rebound voor mix. En weer gefinished. Die moet daar natuurlijk staan in principe. Red Jones. De ring toe, goed gedaan, goed. De Groos een beetje. Het zal niet aan de vrije worpen liggen in ieder geval. Dat niet, nou, dat betreft nog genoeg mogelijkheden voor Leiden. Dit zal lekker zijn natuurlijk. Jones, maar een klein beetje een vlotte aanval spelen. Krijgen ze straks nog een schotpoging in principe. Hier Jones, weer! Goede optie uitbeuren, maar dit lukt met moeite. Goed verdedigd, goed stand gehouden. Knappe lay-up zeg. Van Groos, balletje naar Jones. Jones voor 3. En Jones gaat gewoon doorwaarts. Zoeken is geblazen naar, nou, in dit geval Gabrovsek. Die gaat voor 3. Over van in. Nee, gaat niet voor zichzelf. Jones uit de corner. En nog maar eens het in de 3. Weer Jones. De hot hand. Oeh, wordt daar nu even. Stan van Elzen. Ook al scorend aantal leuke uitschieters heeft. Wat goede paas. En dan goede motie daar bij Alex Kroos die hier helemaal vrij onder de ring komt. En dan is het liggen herpakken. Goede aanval spelen als eerste. Goede fake zeg van Meeks. Prachtige bal, ja. De second chance mogelijkheid al in dit kwart. Hollanders. Ja, mismatch daar. John. Ja, iets kinders.
Nou, allerlei mooie herhalingen te doen, daar zijn we natuurlijk blij mee. Maar wat minder de calls van de scheidsrechts in beeld. En een goede paas op, Kruithof, er gebeurt een paasje van Jones. Prima. Ramic, als je het niet meer weet, dat is natuurlijk altijd een goed idee. Die wil naar die linkerkant. Oh, flinke beuk. Oh, beetje. Ik kan hier nog wel te zien. Ja, die ligt op de grond, die ziet u dan even niet. Maar die score, die... Ja, was nu ook goed beschikbaar om die ballen te brengen. Ja, Jones. Oeh, dit keer niet. En de Kruithof. Kijken daar naar die aanvallende rebound van Kruithof. Die hem doortipt. Heerlijk. Ook strakker aan de teugels trekken om dit goed neer te zetten. Om hier een beter schot uit te krijgen. Dan is het Donar inside. Mooie floater is goed. Voor de driepen. Nou, dit keer even niet. Maar is natuurlijk altijd dreigend. Kan daardoor nu ook wat drijven. Dan is het een drietje van Kruithof. Redelijk opgelost door Van Breed. Dan moet Kroos toch zeker in de gaten houden. Zou ik zeker doen. Ja, dan offer je wel dit op. Dat is een driepunt. Dus blijft iedere keer zo'n beetje een one possession game. Bouwknecht. Kort. Zo, eigen rebound. Wordy de Jong-stijl van Brees. Goed. Hier aan de andere kant. Is het een Ramanauskas naar Jones? Hier wordt een loop. Offensive foul. Heerlijk in de wedstrijd gekomen. En eens kijken. Komt niet super stil, maar John Rietje van Bree die net raakt pafte. Oh, bullet pass. En dan is daar ruimte. Gaat hij het nog een keer doen? Gaat hij het nog een keer doen? De dribbel lopen, dragen. En ga zo maar door voor weer lopen. Ja, nu wel afgefloten van Zuidema. Die dan nog hard neergaat. Dat is dan even opletten. Hopelijk. Haas krijgt hij de bal terug. Hier maakt hij gewoon lopen. Ik heb wel een klap van Kruithof. Fout dan niet gesignaleerd wordt en dat ze een vrije worp geven. En die tweede gaat spelen tegen Kruithof. Dat deden ze bij de eerste aanval ook eigenlijk al. Even een snelle P maken als je tenminste nog wat P's hebt. Op de offeren, Bouwknecht, Alley-oop. Ja, heerlijke. Hij heeft Leiden ook al een keer 9 punten voorgestaan. Verre 3 punten. Ja, bam. Oh, hij gooit hem de klop door, want de ring is niet geraakt. Hebben ze dat door? Heeft hij niet door? Hij heeft het niet door. Hij heeft het ook niet door. Hij heeft het wel door. Schiet! Jas van Sloten wel weer verwacht bij deze wedstrijden. Ja, Jones kan niet bij de ring komen. Oh, wat een gigantisch. Dat hij zelf voor het schot gaat. Ja, Jones zit wel heel goed in de wedstrijd, maar dit doet Quinn uitstekend. Ja, ik snap wat je bedoelt, Martin. Dit was ook een beetje zo allemaal tussen de oren zitten. Dat er wat moet gebeuren. Ja, Van Breed weet wat hij wil. Er wordt dan geblokt. Oh, dat 3 shots. Die kan ik wel voorbij met wat moves. Ja, Van Breed had goed stand. Knappelij op, goed gedaan. En de bal. Jones heeft hem. Blijft bij Jones, raakt hem toch weer kwijt. Daar hebben we overheen gooide. Het is goed in huis, dat weten we. En ook een drive. Ja, lekker gespeeld. Ik draag de tegenstander, die ga ik zomaar voorbij. En, oh, goed gedaan. Een goede pass ahead van Tejan Jones. Maarten Bouwknecht uitstekend. Opgepakt door Kaprovski. Bal naar de Donar. Kunnen ze bij de ring komen. Daar zit de Kruithof uitstekend weer tussen. Leiden kan ook gewoon de tijd nemen. Of gaan ze met een snelle scoren? Count de beste of not? Ik denk het niet. Ja, wel een cruciale actie nadat hij eerst die bal in heeft. Wel mooi ruimte gemaakt door Mietz, maar dit keer mist hij hem. Ja, valt niet. Bal blijft bij de Argos. En we zien dat hij ook weet wat hij wil. Nou, hier zit dat is een fout. Jammer, niet. Hij kan de tijd nemen. Gross hoeft geen haast te hebben. Zit dan wat in het probleem. Maakt hem af. Voor Donar, als geen driepunters erin gaan kachelen, dan moeten ze toch echt met aardig wat field goal en dit soort aardig. Leiden nu 9, Donar 12, dus de second chance. Oh, gekraakt, heel slecht ingenomen van Leiden. Martin bij de inbouw is meteen de bal weggegeven. Gaat er een driepunter overheen komen. Wat een zwakke fase hier. De Hollanders is goed voor Donar. Wat doet Leiden hier? Punt erin gaat met Donar, is Leiden echt in het probleem. Hier niet, gaat naar de ring, wordt gestript. Een hele goede paas weer van zich. Oh, lopen of... Technische fout van Stiemarts. Stiemarts is er wel uit. Is hij er wel of niet uit? Tweede technische fout voor Stiemarts. En ik weet niet of dit er 2 achter elkaar waren of had hij er alleen maar tegen? Nee, 2 achter elkaar. 2 dubbel technical van Stiemarts die hier afdruipt. Ik denk dat hij hem kreeg waardoor hij Leeuw van Bouwknecht niet kon. En het publiek slaat en hij slaat terug. En hij maakt een uitgebreide eeuw van werk. 25 als Leiden net zo slordig als net weer die bal weggooit. Hier team op de schotkoord, waarom schiet je nu al? De zachtheid en dikte moeten zijn. Maar straks dus de bedoeling om interviews aan u uit te zenden. Terwijl de 3-punten in. Mix heeft haast en terecht. Raakt hem weer kwijt. Een uitstekende paas van Gross. En weer Bouwknecht. En dan zegt Kamil, ja, ik heb hem niet echt kunnen laten zien, dus ik wil per se die laatste bal doen. Op december nog een thuiswedstrijd tegen Heroes Den Bosch en dan is het kalenderjaar 2023 voorbij.